Ik ga uit. En ik weet niet van jou, maar als ik uit ga, maak ik geen grappen. Dus ik ga gewoon beginnen met mijn ogen. Ik heb een beetje voorbereiding gedaan. Mijn wenkbrauwen zijn al gedaan. Ik ben geëgaliseerd. Ik heb me geëgaliseerd, mijn gezicht. Oké. Foundation van Havana trouwens. Let op. Ik ga met roze. Een hele mooie roze. Bright nog iets. De namen van de make-up die komen er gewoon bij me. Even gewoon mijn ooglid mooi roze maken. Gewoon uitgaansmake-up. Kijk, mijn haar is al goed. Ik heb mijn dreads heb ik opgeknoopt. En nu mijn ogen nog. Niet te zuinig. Soms zie je zulke snelle oogmake-up die mensen maken op YouTube. Ik kan het ook. Maar als je uitgaat, je hebt de tijd, hè? Je hoeft niet snel. Het mag, het hoeft niet. Want als ik uitga, dan trek ik er wel een uur vooruit, hoor, voordat ik wegga. Met aankleden, make-up en alles erop en eraan. Kijk hier. Mooi roze. Wat zal ik doen? Zal ik hem vandaag... Ik ga meteen hierboven ook iets lichter maken. Het lijkt too much, maar is het niet, hoor. Zo, hier ga ik hem wel een beetje blenden. Zo. Hier ook. Ik maak gewoon een ondergrond, hè. Zo'n een kleur die op het hele ooglid gewoon zou kunnen. En die is altijd in een wat lichtere kleur. Zodat mijn ogen er fris uit gaan zien. Even kijken. Gewoon hier. Oh ja. Ik heb genoeg op mijn kwast. Hieronder ook. Oké, ik vind dat ik hier niet genoeg heb. Hier mag gewoon... Je mag het gewoon lichter, hoor. Iets meer. Oh. Ik mors. Geen probleem, hoor. Ik doe straks met de foundation... Doe ik hem weer helemaal weghalen. Die oogschaduw wat ik hier gemorst heb. Komt goed. Om dat te voorkomen trouwens. Als je hem op je kwastje doet. Moet je hem een beetje in het potje doen. Zodat er iets minder. En dan je kan er ook op slaan. Sla wel in het potje. Hè? Dus kijk, als je de kwast hier inslaat. Dan gaat oogschaduw gaat gewoon weer in het potje. Want dan vermors je ook niet. Oké. Okay. Ik ga hier iets donkerder kleur aanbrengen. Dit is de kleur. Wat is de kleur? Warm copper. Een soort bruin kleur is het. Ik ga hem in mijn arcade boog aanbrengen. En aan de zijkant hier nog. Een beetje omhoog. Iets boven mijn kaderboog. Oké. Okay. Andere kant hetzelfde. En hier iets in mijn kaderboog. Helemaal.
Kijk, voor mijn huid, omdat mijn huid zo donker is, kan je beter de make-up echt deppen. Zodat je hem ook echt ziet. Dit is wel een donkere kleur. Donkerbruine kleur. En die lijkt een beetje op mijn eigen huid. Dus daar komt het ook door dat je hem niet helemaal goed ziet. Maar ik ben tevreden met de kleur. Ik vind hem mooi. Want hij doet wel iets voor mijn huid. Het is niet zo dat je helemaal niks ziet. Even kijken. In de arcadeboog. Zo. Die kant hier nog een beetje. Oké. Zo. Ja, mooi man. Oké. Kijk, want dan heb ik die andere kwast weer nodig. Want ik vind dat nu, als ik hier een beetje gemorst heb, dat die niet licht genoeg is. Ja, juist. En hier ook. Kijk. Dus daarom twee verschillende kwasten. Eén voor donker, één voor licht. Zo. Oké. Wat ik dan... Dit is gewoon een blush. Dit is gewoon een blush. Dat is Blossom. En die blush die ga ik ook een beetje hier aanbrengen. Een beetje bordeauxrode kleur. Op het ooglid ook zit. Want ik ga hem straks ook echt als blush gebruiken. Op de wangen. De cheek. Mooi. Oké. Okay. Voor jullie wel ook goed zichtbaar zijn. Zo. Ik wil hem met die iets donkerdere kleur hier iets donkerder hebben. Yes. Ook hier hetzelfde verhaal. Iets hoger. Uitgaan is altijd zo gezellig. Lekker met mijn vriendinnen. Oké, dan maak ik hem aan de bovenkant hier weer ietsje lichter. En dat je niet echt heel veel overgang ziet. Even een beetje vervagen, een beetje blenden. Zo. Hier ook. Een mooie, lekkere overgang. Zodat je niet precies ziet welke kleuren er waar stoppen. Dat alles gewoon overgaat in elkaar. Zo. Even de highlighter gebruiken. En dat is Shine. Ja. Shine. Gewoon een beetje highlighter op zo'n kwast. Klein beetje te veel, maar moet ik hem even iets afzwakken straks. Als ik hem hier nou ietsje heftiger op maak. Ja, kijk eens.
En dan blush. Die had ik net hier. Ja, klopt. Die had ik voor de ogen gebruikt. Gewoon hetzelfde blush. Het is Blossom is het. Die doe ik ook vast. Zo. Je appeltjes hangen of zo. Zo is het bij mij makkelijker. Kijk. Ziet er niet uit, maar het is wel makkelijker dan om mijn wang goed te vinden. Andere kant ook. Ik ga iets meer opbrengen. Zo. Omdat dit te veel wordt. Even een beetje deppen op keukenpapier. Ja. Zo. Yes, iets vervagen. Die shine, die wil ik ook nog wel zien. In de cheek ook. Mis ik wat? Ik mis wel wat. Dus ik ga even het ietsje donkerder maken bij de ogen. Met waarmee ik mijn wenkbrauwen buiten beeld gedaan heb. Dat is de henna. Ik ga hem hier iets donkerder maken. Want ik vind toch dat hier iets mist. Daar ook. Gewoon die schaduw mis ik. Ja. Juist. Ja. Ja. En dan ga ik hem even blenden hier. Juist. Ietsje afzwakken, want hij moet niet te ver naar boven zo donker. Yes. En dan maak ik het af. Dan maak ik het af met een lippenstift. Pink Jewel. Pink Jewel. Dat is een blush. En glas. Dat is een glas. Zo. Oorbellen. Tevreden. Helemaal. Dit is mijn uitgangslook voor vandaag met dit kapsel. Ik ga lekker naar een feestje. Ik hoop jullie ook. Maak er wat van. Want ik ga genieten. En ik hoop jullie ook. Vond je de video leuk? Oké, duimen op hè. Abonneer op het kanaal Creative Cosmetics. Ook op I'm Rosie. En YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. Alles gewoon volgen, ja? Oké, tot de volgende keer. Bye bye, swai swai, I'm Rosie.